Het is ieder jaar met de Vierdaagse weer de vraag. Wie is de jongste loper? Dit jaar zijn er 6 deelnemers die geboren zijn op 31 december 2006. En een van hen is de Nijmeegse Darja Takken. Samen met haar moeder en het V-team van kindercorrespondent Taco Rietveld loopt zij 4 dagen 30 kilometer. Nou, ik wist wel dat ik een van de jongsten zou zijn. En dan dacht ik dat ik misschien wat extra aandacht zou krijgen. En dat leek me wel leuk. Als mensen langs de kant heel stil zijn als je langsloopt, lijkt me ook niet zo leuk. Dus als ze dan heel hard gaan klappen, dat lijkt me dan weer wel leuk. Niet dat ik de jongste ben, maar ik heb wel van het V-team een shirt. En ik krijg op de laatste dag een vlaggetje, omdat ik bij de bijzondere deelnemers hoor. Ik heb een roze petje en ik had filmpjes gemaakt voor het V-team. En toen had ik die op, dus toen werd ik daaraan herkend. Van tevoren hadden we wel dingen die je normaal niet doet. Bijvoorbeeld V-teamkamp om elkaar te leren kennen of samen trainen. Ik heb ongeveer 300 kilometer getraind vanaf het begin van dit jaar. In het weekend dan hang ik meestal een beetje op de bank. En als ik dan ga wandelen, dan heb ik wel veel meer te vertellen. Misschien als er dan mensen zijn die dan speciaal voor mij komen en dan het applaus geven. Of dat ik dan even bij hen kan uitrusten ofzo. Ik hoop niet dat het te warm wordt, maar ik hoop ook niet dat het gaat regenen. Want mijn schoenen zijn niet waterdicht. En het is wel heel vroeg opstaan.